heer komt naar jou toe. Jawel, maar de enigste echte heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere mensen en mooie verhalen. De caravan is even. Ja maar, komt maar. De caravan is even. Dit wordt wat een apart interview, want je bent wat doof, hè? Ja, nou jerk het net hoor. Ik ben een beetje doof. Ja, want je bent hier wat de baas, hè, van het hele spul. Ik ben nog altijd merkmeester. Wat voor markt is dit? Ja, dit is een rommelmaraanmarkt. Kamelenmarkt, zeggen wij altijd. Heeft u wat handel vandaag? Nou, ik denk het niet, hè. Het weer zit niet meer. Nee. Normaal zijn we daar uitgesteld, aan de overkant. Hier alles vol. Maar dan kun je met deze regen nog niet, hè. Nee. Helaas. Maar toch bent u hier wel. Jawel. Er zijn altijd mensen die nieuwsgierig zijn. Er zijn altijd diehards, of het nou regent of niet. Die toch wel komen om hier of daar te snuffelen. En ik heb altijd zoiets van, ook al regent het, je moet toch iets, de mensen toch iets bieden. Dus u zit hier nu eigenlijk uit een soort plichtsbesef. Ja. Goeiedag. Show je wat, zit er wat tussen? Nee. Nee? Nee, het is te oud. Te oud? Ja. Je kunt je afvragen, wat doen de Twente nou in Friesland? Ja. Dit is een vaste markt. Ik kom hier al ettelijke jaren. En je bouwt vriendschappen op. En dat laat je niet in de steek. Want als je normaal naar de rommelmarkt gaat, 's morgens uitpakken, 's middags van inpakken, dan bouw je die vriendschappen niet op zoals je ze hier opbouwt. Ja. En dat laat ik gewoon niet in de steek. Hoe is mijn handel? Ah, het is hartstikke druk, dat zie je. Ja. We zijn diehards. Wij Ja. zijn diehards. Ja. We zijn Ah. niet voor één gat te vangen. Nee. En daar zit jouw collega. Ja. Nee, is geen collega. Het is mijn vrouw. Ah, oké. Ja. En jullie runnen samen de boel? Ja. Ja. Ach ja, ja. En dat is Max. Max wil er ook bij horen. Is uw vrouw nou eigenlijk verplicht om de hele dag naast Max te zitten? Ja, dat heb ik. Dat blijft. Net als Max. Nou, kijk ze maar naar elkaar aan het kijken hoor, straks. Je moet hier voorlopig even niet in de buurt komen. Nee. Kom ik in beeld of niet? Jazeker. Hij wil graag in beeld. Ah, perfect. Ja, je weet het nooit, hè? Nee, maar u heeft wel een mooi hoedje op. Wat gebeurt Hoe er? vind je die dan? Ah, ook mooi. De vredesduif? Ja, U bent een vredelievend man? ja. Het is eigenlijk een teken Ja. op mijn hoed. Ja. Als ze dit niet ziet, ziet ze dat. Ja. Ja, Oké. het is een bevestiging. Ja. Ik ben gelovig Oké. en dit is de vredesduif. Ja. Ja. En een pauw. Jazeker, dat is mijn trots. Bent u zelf ook een beetje een pauwachtig figuur? Dat je een beetje pronkt met uw veren? Ja. Ja, ik loop altijd netjes erbij. Oh ja. Ja. Mooie strik voor, stropdas. Altijd. Ja? Altijd? Ja. En ik was vroeger, ben ik lasser geweest aan de gasleiding. Oké. En toen was ik de grootste smeerpoes die er was. En het was allemaal modder. Dus ik heb 16 jaar gewerkt met gehandicapte kinderen. En toen heb ik me altijd netjes aangekleed. Dus u bent een echte vredesduif. Ik ben een vredesduifje. En een pauw. En een pook. Ja. Ja. Ik heb één probleem. Oh ja. En die is heel erg. Mijn vrouw is dement. Ach. En die loopt heel raar. En die kent me niet meer. Ach. Maar dat was heel moeilijk. Ja. Ja. We waren allebei voor de tweede keer getrouwd. Uw man was overleden. Ik heb nog nooit zo'n mooi leven met haar gehad. 22 jaar, maar ze loopt nog zo. Oh ja. Kent me niet meer. Nee. Ik heb haar goed verzorgd. En Ja, dat is wel heel erg. ja. Ja.
En zie je ze vallen en zie je loopt slecht. En... Ja joh, soms kan het. Wanneer staat u aan zo? Ja, Dan stop ik ermee. nou best. Ik, Bedankt voor het verhaal. Ja, ik keer die Manuel. Oké, ik ben Janko. Abe. Habe. Habe Lenstra, hè? Ja, dit is Oké. Abe Lensa. Ja, ja. En de dames, daar kom ik een beetje voor, ook de gezelligheid. Ja? Ja, en, en de mooie dingetjes, snuisterijtjes. Zoeken, hè, de Ja. pareltjes. Maar iedereen komt hier zo'n beetje wel voor de gezelligheid Ja, eigenlijk, hè? tuurlijk. Ja, ik ga met sociaal in het praatje vanzelf. Ja. Ik als Amsterdammer heb dat hier wel geleerd van jullie Friesen. Amsterdammer. Ja, stellingwerver. Oldenbekoop ben ik hier opgegroeid. Maar dan volgende Fries, Oldenbekoop, Ja, Stellingwerf, Ja. Amsterdam. van alle markten thuis. Je bent van wat alle kanten. een asbakker. Ja, nou hebben we dat weer. Ja, zwiebertje noemen ze hem ook wel. Oh ja? Ja. Ja. Nee, maar ik ben hier gelukkig. Ja, ik vind het prachtig mooi. Nou, deze Ja. man ken ik vanzelf al jaren. Ja, maar die achtervolgt dus de hele tijd deze Ja, man. die vindt mij wel interessant. Ja, ik denk net dat het om jou gaat, hè? Nee, jullie. Elk shot wat er mooi zit, dan komt Ja. hij er voorbij. Ja, maar straks zeg ik verkeerde dingen, dat moet vanzelf Ja, niet. dat is het. En je beschuldigt alles wat terug gewoon zijn bril. Ja, hij is ook nog roze ook, ja. Ja. Maar het houdt niet in dat ik helemaal roze ben, want Nee? ik val wel op vrouwen hoor. Oh, ja. Dat je niet denkt, nee, dus ja. Maar je- Maar die wil niet op beeld, want die verstopt zich ook al daar. Ja, goed. Nou, wat wil je nog meer weten? Nou, ik ben wel uitgepraat eigenlijk. Ja? Oh, jammer, jammer.